plakken een dildo op tafel en meer gebeurt er niet echt. Come on. Vind je dat seksuele voorlichting op school thuis hoort? Nou ja, sowieso omdat het moet, want een kind moet gewoon weten hoe een baarmoeder werkt. Anders kom je het examen niet door van biologie, zo simpel is het. Ik vind het belangrijk dat iedereen wordt voorgelicht daarover. Het maakt niet uit wat voor milieu je komt. Of bij de een wordt het wel open over gesproken thuis en bij een ander misschien helemaal niet. Ik denk dat er heel veel fout kan gaan als jij jezelf niet inlicht qua veilig seks hebben. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Het heeft mij in ieder geval heel goed gedaan toen ik op school leerde kennen wat een man en vrouw, wat de verschillen zijn en hoe je jezelf kan beschermen tegen aandoeningen wat je seksueel kan oplopen natuurlijk. We hebben het toch over de menstruatiecyclus, de stappen die daarbij horen. We hebben het toch over wat SOA's zijn. We hebben het toch over welke anticonceptiemiddelen er zijn. Dan kun je het net zo goed ook, ja, je zou die kinderen echt niet doen als je niet ook nog eens een keertje erover gaat hebben van waar dat dan vandaan komt. En dan kun je het net zo goed ook hebben over hoe SOA's worden doorgegeven, want ze bestaan nog steeds. Dat komt doordat mensen onveilig omgaan met hun lichamen. Zo simpel is het eigenlijk. Het zou zonde zijn als je dat stukje nou zou gaan overslaan en het allemaal klinisch houdt. Ja, zeker. Ik denk dat je het beter kan laten overdragen door mensen die er meer kennis van hebben. Voordat mensen zelf op pad gaan en tegen een hele hoop fouten aanlopen. Vaak jongeren niet helemaal weten wat ze moeten doen en hoe ze dingen moeten doen. Of het wel veilig gebeurt en dat soort dingen. Ik kan me dus voorstellen dat sommige kinderen het wel lastig vinden om hierover te praten. Zijn er speciale dingen die je dan echt doet als je merkt, diegene heeft er echt zoveel moeite mee? Een werkvorm dat je ook met condooms bezig gaat, hoe je die omdoet bijvoorbeeld. Nou, niemand moet dat doen. En dat, ja, dan krijg je dus dat is een beetje iets wat dan in een klas verspreidt, dat niemand ineens iets durft. Nou, dat is dan helemaal prima. En soms heb je een klas die dat helemaal leuk vindt en daar gewoon een beetje een raceje van maakt zelfs. Dus dat verschilt gewoon heel erg. Je probeert het heel erg aan te voelen en niemand wat te forceren. En nou ja, als je het gewoon luchtig houdt, dan gaat er eigenlijk nooit wat fout. Nee. Als jij vragen hebt, vooral op school, leren over seks.